In het kader van de Limburgse Circulaire Innovatie Top 20 zijn we vandaag bij Vestions Straw Products in Halen. En we spreken daar met Jean Vestions. Vestions doet mee in de categorie Circulaire Changemakers. Allereerst hartelijk dank om ons hier te ontvangen in Halen. Graag gedaan. Zou je jezelf en het bedrijf kort kunnen voorstellen alsjeblieft? Dat kan. Ik ben Jean Vestions van Vestions Stroverwerking. Ja. Wij zijn een stroverwerkingsbedrijf gevestigd in Halen. Het is een familiebedrijf, van vader op zoon overgenomen, ondertussen 4e generatie. Zo. Wij zijn voornamelijk bezig voor producten te maken richting de agrarische sector. Ja. Dus we kopen producten aan van boeren, maar we verkopen het ook naar boeren toe. Ja, precies. Maar we zijn nu met een nieuw product bezig, zeg maar, om iets te gaan inzetten richting de bouw. Ook wij voelen de druk van de overheid richting de veestapel. Ja. Dus ja, wij zijn ook breder aan het zoeken. Ja. En ook te kijken dat wij moeten het ook van de boeren hebben. En als wij de boeren daar ook in mee kunnen nemen, dat wij voor die boeren daar ook iets positiefs nog kunnen betekenen. Buiten de strooisels en de voeders waar wij eigenlijk volledig op geconcentreerd zijn. Nog wat kunnen richting bijvoorbeeld producten afnemen qua gewassen. Wat wij weer kunnen wegzetten richting bouw. Ja. Dan kunnen we evengoed die boeren toch ook daarin blijven helpen en ondersteunen. Ja, precies. Wat zijn de voordelen om met stro richting isolatie in de bouw te werken? Doordat we het stro zo zeer verdichten, ga je de zuurstof verdringen. Stro heeft van nature ook nog silicium als bestanddeel. Ja. En silicium is een natuurlijke brandvertrager. Precies. Dus op het moment dat jij daar je aansteker zeg maar, bij zou houden, zou het gaan verschroeien. Dus het gaat niet verder. Oké. Dus, en dat is weer een heel mooie eigenschap van het stro. Wij doen er niks aan toe, het is puur natuur. Dus de reden waarom je eigenlijk duurzaam bent gaan ondernemen, duurzamer, is enerzijds de druk op de veestapel, Ja. Anderzijds een beter product afleveren, circulair gezien, Ja. voor de Ja, bouw. ik geloof er al in. Want ik ben er zelf van overtuigd dat we de komende 10 jaar wordt dit gemeengoed. Kijk eens aan. Welke uitdagingen loop je nu tegenaan? Overheidswegen. Ja? Ja, het product ja, onbekend maakt onbemind. Precies. We moeten door dat hele riedeltje zeg maar, van Papierwerk en voor de erkenningen. certificeringen. We hopen dat we nu op het einde van maart dat we zover zijn. Dat wij het hele plaatje compleet hebben doorlopen. Ik wens je er heel veel succes mee. Dankjewel.